Mee, helemaal mee. Mee nog. Eén hebben we. Laat het In bullet. Condoys. Kunnen jullie gaan? Nee? Smoke temple. Ik flash in jail, pas op. Close pillar, nog pillar! Eén pillar man. Twee man, nog één pillar. Ja. Eén pillar. Vanuit temple ook. Kan overal uit of nee. Ik zweet. Wat is zo'n Call of Duty armor, je wilt staan nergens. Hij heet het toch, ik ben blij.